Imponerend en intimiderend was het direct al, de massale aanwezigheid van de politie rond het Vrijthof. Er was angst voor rellen, maar de sfeer was gemoedelijk, met borden over liefde en een knuffel. Maar het is ook het idee dat het uitstraalt. Knuffelen is belangrijk. Want dat kan niet meer, hè, met die 1,5 meter. Nee, en dat vind ik niet normaal. En zo abnormaal en beangstigend dat deze dame ook liever haar naam niet geeft. Maar terwijl wij de briefjes lezen, En tussen geboren worden en doodgrond is er niet veel anders te doen. verzamelt zich aan de andere kant van het Vrijthof een grote kolonne van politie en ME. Ze stellen zich demonstratief op aan de rand van het plein als signaal naar de demonstranten. En die zijn verontwaardigd over de coronamaatregelen. Sommige mensen gaan gewoon financieel kopje onder en andere dingen kunnen gewoon doorgaan. En als je wilt demonstreren, dan zal de demonstratie hier in Maastricht niet zo heel groot zijn, denk ik. Maar in Amsterdam ben ik ook geweest en dan word je op een gegeven moment gewoon van het plein af afgeslagen. En juist die herinneringen uit Amsterdam, maar ook uit Eindhoven, zorgen dan voor spanning aan beide kanten. Met een grote politiemacht langs de kant en kinderen tussen de demonstranten. Hebben we nog vrijheid? Je wordt bijna verplicht om de vaccinatie te gaan nemen. Een avondklok. 1 vriend nog maar op bezoek of 1 vriendin. Ik heb 3 kinderen, dus die mogen niet alle 3 tegelijk komen. Ik vind dat al meer dan genoeg eigenlijk. Ja, dat de verbinding mist, dat we elkaar allemaal gaan zien als potentiële virusoverdragers in plaats van mensen. En dan is de maat vol voor de politie. Er wordt gewaarschuwd om de 1,5 meter in acht te nemen en mensen worden verordeneerd om weg te gaan. De politie en de ME drijven de demonstranten naar een hoek van het Vrijthof en een aantal van hen belandt in de ondergrondse parkeergarage. Een klein groepje wil blijven zitten. Staat u op, verwijdert u zich, anders wordt er geweld gebruikt. Nee, je kan geen geweld gaan gebruiken tegen liefdevolle mensen. De overmacht van politie en ME is ontzettend groot. Als er al een potentiële vechtersbaas tussen de demonstranten zit, dan bedenkt hij zich wel 2 keer om te provoceren. Uiteindelijk eindigt de demonstratie zonder grote calamiteiten met 3 aanhoudingen onder de demonstranten.